In het CMC hebben we ongeveer ieder jaar 5 kinderen bij wie we de diagnose kanker stellen. En de helft daarvan ongeveer heeft leukemie, dat is kanker van het bloed. En de andere helft heeft andere tumoren. Op het moment dat wij in het CMC een patiënt binnenkrijgen met de verdenking kanker, gaan we eerst onderzoeken doen om de diagnose te stellen. En over het algemeen zullen we daarna overleg hebben met het Prinses Máxima Centrum in Utrecht, waar vrijwel alle kinderen met kanker worden behandeld. En dat betekent dus ook dat kinderen daarna vrij snel samen met hun vader of moeder naar Nederland zullen gaan om daar te starten met de behandeling. En hoe ziet die behandeling er dan uit? Dat hangt er een beetje vanaf wat precies de diagnose is. Een kind kan geopereerd worden, bestraling krijgen of chemotherapie. En op het moment dat het eerste intensieve deel van de behandeling in Nederland klaar is, komt het kind dan terug samen met zijn vader of moeder naar Curaçao en naar het CMC voor de rest van de behandeling. Kinderen met leukemie krijgen het eerste intensieve deel van de behandeling in Nederland. Die behandeling bestaat ook uit chemotherapie, medicijnen door het infuus. En op het moment dat die eerste intensieve behandeling klaar is, en dat is ongeveer na een half jaar, dan kunnen ze terugkomen naar Curaçao en dan zetten wij de behandeling in het CMC verder. En dat is dan nog ongeveer 1,5 jaar. En in die 1,5 jaar moet je af en toe naar het ziekenhuis komen voor chemotherapie door het infuus. En de andere dagen moet je thuis medicijnen slikken. Dat betekent dus dat het een hele intensieve en spannende periode is voor de familie. Het is heel spannend, het is intensief, het is onzekere tijd voor het gezin. Je moet je ook voorstellen dat een gedeelte van het gezin zit in Nederland voor het eerste deel van de behandeling en een ander gedeelte van het gezin zit vaak nog hier. Dus dat is heel spannend en daarom willen we daar vandaag ook echt extra aandacht aan besteden. We zijn dan ook altijd erg blij als we de rest van de behandeling in het CMC verder kunnen zetten, zodat ook het gezin weer bij elkaar kan zijn en eigenlijk het normale leven weer meer kan worden opgepakt. Omdat het zo'n spannende en intensieve periode is, is het belangrijk dat je steun zoekt bij de familie, bij goede vrienden. Als je in Nederland zit, is het vaak ook de Ronald McDonald die de familie opvangt en die hebben we hier in het CMC gelukkig ook. Maar zorg vooral dat je goed met elkaar blijft praten, steun bij elkaar zoekt en dat is het allerbelangrijkste.